Welkom bij deze kennisclip over kwalitatieve jurisprudentieanalyse. In deze clip leg ik uit wat een kwalitatieve jurisprudentieanalyse inhoudt en hoe je deze uitvoert. We kennen twee soorten jurisprudentieonderzoek: kwalitatief en kwantitatief. Over de kwantitatieve jurisprudentieanalyse hebben we een aparte kennisclip gemaakt. Voor nu is vooral belangrijk om te weten dat kwantitatief onderzoek draait om het tellen in uitspraken. Bijvoorbeeld, hoe vaak wordt in bewindszaken een proportionaliteitsverweer gevoerd en hoe vaak gaan rechters daarin mee? Bij een kwalitatieve jurisprudentieanalyse wordt de inhoud van een uitspraak niet omgezet naar getallen, maar ligt de focus meer op de context van de zaak. Omdat je vaak een kleiner aantal uitspraken onderzoekt, kun je dieper ingaan op de specifieke omstandigheden die in die zaken spelen. Je analyseert bijvoorbeeld wat partijen aanvoeren in hun verweren en hoe de rechter deze verweren meeweegt in zijn oordeel. Ook de manier van rapporteren verschilt. Zo maak je meestal geen tabellen, maar beschrijf je de onderzochte uitspraken en hun bijzonderheden. Een kwalitatieve analyse levert daardoor vaak rijkere en meer gedetailleerde informatie op dan een kwantitatieve analyse. Voordat je begint aan een jurisprudentieonderzoek, dien je goed na te denken over de zoekstrategie die je gaat gebruiken bij het verzamelen van de uitspraken. En ook over de manier waarop je die uitspraken gaat analyseren. In een zoekstrategie leg je vast hoe je op zoek gaat naar relevante uitspraken en bepaal je welke uitspraken je meeneemt in je analyse. Je legt bijvoorbeeld vast welke databank je gebruikt, welke zoektermen je hanteert en welk datumbereik je kiest. Heb je alle relevante uitspraken verzameld, dan kun je beginnen met analyseren. Gaat het om een beperkt aantal uitspraken, dan volstaat het vaak om relevante stukken tekst te markeren. Zet je deze markeringen naast elkaar, dan kijk je of je patronen of overeenkomsten kunt herkennen en kun je interpreteren wat zij betekenen voor jouw onderzoek. Heb je te maken met een groot aantal uitspraken, dan kan een codeboek helpen. Met een codeboek kun je op systematische wijze dezelfde soort informatie uit al de uitspraken halen. Hoe je een codeboek opstelt, leggen we uit in de kennisclip over kwantitatieve jurisprudentieanalyse. Tot slot, vergeet niet om in je paper of scriptie altijd helder uit te leggen hoe je de uitspraken hebt gezocht en hoe je die hebt geanalyseerd. Zo maak je jouw onderzoek betrouwbaar, controleerbaar en reproduceerbaar. Tot zover de kwalitatieve jurisprudentieanalyse. Ben je ook benieuwd naar die kwantitatieve methode? Bekijk dan onze kennisclip over kwantitatief jurisprudentieonderzoek.